Gewoon eens even kijken of er in de verte al luzen aankomen. Sluit erop. Ja, ja. Mooi, voor de bloopers. Heel leuk. Ja, dames en heren, jongens en meisjes. Welkom bij de 11e en de laatste livestream van de Gouden Sambafoon. Ja. Verbemers. Oh ja, verhubben hem. Ik heb hem eens aangeremd. Ja, dat moet hier zijn. Ondertussen geeft ze door aan de thuisfront dat ze er is. Ja, de beste Sabino. Wat goed, nog even. Ja, de beste. Kom maar met. Klein stukje rennen nog. De beste Sabino. Ja, dit is geen concurrentie. Geen concurrentie, Eva. Nee, maar toch blijven we gewoon doorrennen. We blijven rennen. Ja, is leuk voor het beeld. Hoep. Adem in. Ja. Adem uit. De allerlaatste. In het plat, heel goed. Ja. De allerlaatste Gouden Sambafoon is voor Margot uit Venlo. Van harte gefeliciteerd. Woehoe. Dankjewel. Ja, top. Te gek. Vind je reactie nog een beetje matig? Ja, omdat ik zo... Ik ben een opdracht hier van Eva. Dus die is dadelijk denk ik heel blij. Ja, dat is Eva. Ik was door het water, jongen. Lekker gedaan. Ja. Lekker maar. Dankjewel. Oh, kijk, mijn nieuwe schoenen. We made it. Best ging wel super. Oh, wat een strijd, jongens. En Margot is echt fucking snel. Van harte gefeliciteerd. Lotte da Vezeni in beeld. Schreeuw het uit.